dames en heren, super tof dat jullie kijken bij deze nieuwe video. Ik heb jullie beloofd, de Q&A video, die maak ik nu. En ik heb ook gezegd dat ook Dit is Koos meedoet. Hier is hij, Dit is Koos. Hey, mensen. We gaan de Q&A opnemen. En we gaan nu de vragen beantwoorden. Ja. Oké, de eerste vraag is, wat vinden jullie het leukst aan YouTube? Ik vind het leuk aan YouTube om mensen te entertainen, mensen het leuk vinden om video's te gaan kijken en ja, om meer bekender te worden. Ja, nou, ik een beetje ook om nieuwe mensen te ontmoeten op YouTube en ja, om geld te verdienen ook. Ja. Dat is bijna elk doel van een YouTuber, geld verdienen. Anders kunnen ze ook, anders maken ze die video's volgens mij ook niet, dus. Ja, want de meesten die maken me ook zo, ja, ook wat jij zeg maar, ze mogen doen het ook weer zeg maar. Het is maar alleen voor dat mensen het leuk vinden om daar naartoe te kijken. Ja. We gaan nu naar de volgende vraag. Vraag 2. Lorisse vraagt, hoe lang doen jullie al aan YouTube? Ik doe nu volgens mij al 4 jaar aan YouTube. Maar ik ben sinds begin het jaar een beetje begonnen aan meer video's te maken. Ja. Nou, ik doe ongeveer 3 jaar YouTube. En ja, zo lang doe ik YouTube. Alleen jouw video's die je... Ja, die zijn heel vaak weggehaald of privé gezet. Ja. Yeah. Of zelfs verwijderd. Vanwege copyright? Dat heb ik al zo vaak gehad. Ja. Nou, vraag 3. Vraag 3. En die is van Timo en die vraagt, wat is jullie droom in YouTube? Ja, mijn droom in YouTube is dat er meer mensen naar mijn video's kijken, wat ik ook zei bij vraag 1. En dat meer mensen populariteit, meer, over de hele wereld mensen mijn video's kijken. Dat is het eigenlijk. Ja, bij mij een beetje populatie en dat vind ik wel echt super tof om. Ja, dat is mijn droom om een beetje bij YouTube om populair te worden. Okay. Vraag 4. Vraag 4. Ja, 4. Die is van Menno en hij zegt: hoe groot zijn jullie schoenmaten? 41. 49. Top. De laatste vraag is nummer 6. En die is van Enno. Hij vraagt of wij werken deze leeftijd. Ja, ik doe klusjes. En YouTube natuurlijk. Ja, een beetje YouTube. Ja, ik doe ook YouTube en ik ga binnenkort ook nog werken bij de woning. Want dat zakgeld wat ik krijg per maand. Niet zo heel veel, dus ja, dan moet je even gaan werken. Ja. Hartstikke bedankt dat jullie kijken naar deze video. En ook bedankt Koos voor het meedoen met de Q&A video. Ja, alsjeblieft. En als jullie nog willen abonneren op Dit is Koos. Als het goed is staat hier zo'n rondje van abonneren op Dit is Koos. Of uiteraard het linkje checken in de beschrijving. Ja. En laat alvast een like achter bij deze video. En wat voor like doen we vandaag? 25. Oké, we gaan voor de 25 likes. Dat haal ik ook gemiddeld met mijn video's. Dus vrienden, de 25 likes te halen op deze video. Abonneer ook even op Game City op Timo. En tot aan de volgende video. Laters.